AVE dia 1 de februari es un día bastante importante para aviación y muy importante para Aruba, para sobre AVE KLM taibula directamente para Aruba back. KLM ya manebo sansa a la Aruba año pasado net en su celebración de su 75 aniversario. Un shock es ahí para Aruba, pero AVE nos para la Schiphol para foto un sneeuw te cae enorme. Met als spelen que avião no Polanda aqui rato, passou uma cabicore dentro, mas já houve sneeuw te cair. Anteori nós temos VIP room aqui na onde tem diferentes hinnen, diferentes ministros nang hinnen importante presente, passou bananta celebrando KLM kuta bolbe bij bij Aruba. Pode ser no tour dia, pero 2-3 dias para simang seguro. Antes de hacer una comunicación back que porta de Europa kuta Schiphol. Algo fantástico y me quiere, me esperando quello trece más economía para los islas en forma de más turismo. Così Aruba può aprovechar di abrimento nobre KLM. Esa cosa che è bastante lo qual te passa europeo, specialmente se non fuori Holanda e poco Alemania che viene via Alemania para subir KLM e vai Aruba. Per ora aqui nós esperamos que desse momento aqui sei lo cambia trobe e KLM lo queda mais coisa que estava para 75 anos parte de Aruba Maneta, parte de Curaçao, Bonaire e de Sint Maarten naar Isla Riba também. Ik kan mij het moment nog zo goed herinneren. Ik geloof het was in maart vorig jaar dat de laatste KLM-kist richting Aruba ging. En ik heb toen heel goed gemerkt hoe zwaar dat in Aruba lag. En het had natuurlijk iets te maken met verkeer, het had iets te maken met toerisme. Het grote belang om ook de KLM-passagiers goed naar Aruba te kunnen blijven vervoeren. Maar ik voelde veel meer dan dat. Ik voelde dat in Aruba het ook als iets heel symbolisch werd ervaren. Daar zeiden mijn mensen, de grote blauwe vogel komt niet meer. En dat werd als iets heel pijnlijks gezien. En in dit verband vind ik deze ochtend hier veel meer dan iets positiefs voor het toerisme en het vervoer. Natuurlijk, we krijgen extra passagiers naar Aruba. En Aruba moet weer helemaal in de mood komen. En de toegenomen interesse van Nederlandse toeristen is wat dat betreft, denk ik, heel veelbelovend. Maar ik denk dat dit moment nog veel meer betekent dan dat. Dit is ook een symbolisch moment. Een moment waar wij met elkaar bekrachtigen dat wij samen één koninkrijk zijn. En ik moet echt zeggen, beste Mike, jij hebt daar met jouw team een totaal nieuwe wind laten waaien. Als ik jou hier bezig zie, hoe jij zegt van wij zijn partners, wij zijn gelijken, wij zijn vrienden, wij doen het samen in het koninkrijk. Waar kunnen wij elkaar helpen? Dat is een signaal, dat valt hier echt een zeer vruchtbare bodem. Ik merk het bij de regering, ik merk het overal waar ik kom, dat het een verademing is hoe positief jij ten opzichte van de koninkrijkssamenwerking staat. Jij bent zelf hier komen lobbyen voor het terugkeren van die kist. Je hebt er heel erg je best voor gedaan. Je hebt met Peter Hartman gesproken. Maar ere wie ere toekomt. Ik heb ook Peter gesproken na afloop toen we allebei met jou gesproken hadden. En op ons allebei kwam jouw insteek, het vertrouwen dat je uitstraalde, kwam als heel positief over. Ik durf te zeggen dat dat een hele grote rol heeft gespeeld bij het feit dat zo snel deze verbinding weer tot stand is gekomen. Ik moet zeggen dat in de gesprekken, zowel met Camille en met Peter, ik een heel goed gevoel heb overgehouden dat het een heel faire behandeling is. Dat als wij van onze kant een positieve insteek hebben, als wij van onze kant een duidelijke visie tonen voor wat betreft wat wij samen kunnen doen en hoe wij dat samen kunnen doen, dan krijgen we ook direct partners mee. En dat is vandaag ook bewezen met het feit dat KLM terugkomt. Het is ook voor ons natuurlijk als KLM weer een geweldige opsteker dat we in staat zijn om weer naar dat mooie eiland Aruba te vliegen met een blauwe vogel, zoals onze minister van Verkeer en Waterstaat zegt. De blauwe vogel is een welbekende kleur op de Nederlandse Antillen. En we zien deze vogel natuurlijk vol trots naar de Antillen vliegen, toeristen daar naartoe brengen. Ik denk dat deze premier absoluut heeft bewezen dat hij bij de KLM een goed verhaal heeft verteld waarom wij terug moesten komen. En ik wilde hem ook alle credit geven voor deze inspanningen, want we hebben wel gezien dat de argumenten die daar op tafel kwamen en vooral ook, want het gaat niet alleen om een verhaal, maar het gaat uiteindelijk daarna om de daden. En het is duidelijk ook bewezen dat men zich aan het woord hield. Misschien kunnen we wat meer ontwikkelen, niet alleen op het gebied van passage, maar ook op het gebied van vracht. Daar zijn heus wel mooie mogelijkheden. Wij zijn er trots op, wij zien het als een win-win en dank voor uw inspanningen. Ja.
todo caso ya bastante una impresión caba qué está sucediendo aquí y me supone que en Aruba tiene una delegación también que lo está guardando en la llegada. Aquí es un éxito grande, me supone que otra banda también e porta sina ora KLM vuelve pisa arriba en nos bonita isla de Aruba. En verdad no está en falta de gele.